Waarom zit je meer in de auto te zien? Het is nog vrij te koud. En, we zijn dus gewoon even te oriënteren met wat spansjes binnen. Ja, je ziet dat er leepjes een beetje te plak binnen. Dus, en hoe liep het? Ja, het werd we nou staan best redelijk te plak. Zit je in een spansjesvief wat echt nog ziekert. En dan had hij die probeert het wist het hoofd te mooi zien. Tom er even de auto uit, het laan in. Zijn dat er al een paar nesten binnen. Het is net heel dal een nest en ik doe geen haaien. Nee, zeker nog geen hangwijn. En dat zie je hier ook nog even door. Maar je vindt hier en daar wat van die groenkooltjes. En die maken het al wat hij her en der verspreid. Ja, en zo komt het, zo gaat het aan zijn verder. En zo zal er aan een stuk vanzelfs aankomen. Er komen heel iets minder ijsziekers en naaisvarkens. Dit hier zijn er een lietse 5000. Dat zijn er 1500 minder dan Fjouwerlien in 2007. Het invieren van het SMS-systeem in 2009 het voor een grote delgong zwargen, maar alle jaren neemt het al met 300 ijsziekers aan. Die 400 dat er alle jaren te bek rennen, dat komt, ja, dat krijgt ze de hele maatschappij. Uw leden bestaan, weet ik, griezer en keeler en stroever. Hier toch wordt er op minder laan om naaisvarkdienen. Ik de liepen staan, gaat staren gewoon achteruit. Het gaat net hut, maar het gaat wel. We hebben nou in deze gebieden die buizen. Nou, daar hinnen we net. Maar die komen er nog steeds meer. Vasten. Ja, en vast die hebben net een natuurlijke vijand. Dus ja, die kunnen geen steen met z'n willen. En dat zijn toch dingen die het nog mooi spelen. Ja, en het groenwater, hè. Ja, en dan in Frankrijk nog eens een keer, hè. Dat hebben we zoutskaarten en dat vind ik jammer. Je probeert je groot te brengen en dat hebben we zoutskaarten. En wanneer wordt het eerste ei dit hier voen? Als we een beetje water krijgen, de temperatuur nog een beetje omheen, dan kan het heel uitverrooien, dan kan het in het weekend wel eens vonden worden. Ja. Wat denk je zo? Ik zeg nou het weekend.